Ik moet al zeggen, dit is mijn oude drinkbak voor de kippen en dat is de nieuwe. Als je kipjes hebt of zoiets en je wil een drinkbak overwegen, die is echt de betere keuze. Betrouwbaarder, lekt veel minder, over het algemeen gewoon fijner. Die gaat soms geweldig en in één keer niet meer en dan wel wel en dan wel niet en dan loopt hij leeg en is gewoon onbetrouwbaar. Die is geweldig, vind ik. Heb je andere ervaringen? Andere? Ben ik benieuwd. Kijk de roofvogel. Ja, zo ongeveer zag mijn pensioen eruit, dacht ik altijd. Een roofvogel op de arm, op een paard en dan rondrijden. Sorry Krup, je bent mijn roofvogel. Dit is wat het geworden is. Krup krijg ik sowieso elke dag even de eerste keuze qua eten. Dan gaan we even iets makkelijker vastpakken. Normaal doen we dit makkelijker, maar Krup krijg ik altijd de eerste keuze van het eten. En als ik Krup vergeet, roep ze me ook. Een bepaald geluidje wat ze dan maakt. Ik heb wel het geluidje, maar geen beeld erbij. Dat is dit geluid. Ja, ja, ik weet het. Dat is Krup die me roept of Krup die iets eng vindt. En je ziet ondanks het pootje, het is gewoon een kipje wat pech in het leven heeft gehad. En daarna ook geluk. Hè? Ze is heel tam. Ze wil gewoon geaaid worden elke dag. En Krup is mijn roofvogel geworden. Hè? En hoewel ook de kippen hier bedoeld zijn eigenlijk voor de slacht, ja, heeft Krup wel een beetje een speciale positie gekregen. Heel eerlijk gezegd, ze leggen al maanden geen eitjes meer. Maar dat het gewoon met leeftijd te maken heeft. En ach, het is Krup. Ze is gewoon gezellig. Ze hoort er gewoon bij. Ze wordt niet geslacht. Ik hoop dat de vos dat niet gaat ontdekken. Elke avond wordt het deurtje van de kippen en wordt dichtgemaakt zodat ze veilig zijn. En ze mag hier gewoon oud worden. En als Krup er niet is, dan heeft Nessie geluk, dan krijgt hij een paar nieuwe chickies. Tot die tijd moeten ze gewoon gezellig met z'n tweetjes blijven, zolang het goed gaat. Met Trump daarentegen zal dat bijvoorbeeld niet werken met één kip. Trump heeft zoveel hormonen, die heeft aan deze kippen nog niet voldoende. Maar goed. Dat is Trump. Daarom heet hij ook Trump. Ja, en dan over die roofvogel. Sommigen van jullie weten het al. Ik was bezig met een valkeniersopleiding. Ik wilde heel graag mijn eigen roofvogel gaan houden. En het was al bekend wat het zou worden. En hoe die zou heten, het zou een Siberische oehoe moeten worden en de naam zou Lucifer zijn. Eventueel roepnaam Lucy. Maar ja, nou, je wil niet weten waar die vinger in gezeten heeft. Veel nadenken. Een roofvogel zal heel veel toevoegen voor mij in het bereik naar mensen, het uitleggen van de natuur, de dingen te laten zien, dingen te verduidelijken. Maar als je het goed wil doen, je bent er ook zeker een half uur tot een uur per dag mee bezig. Van mijn kippen kan ik nog wel een keer vertrekken en vragen aan iemand van: wil je even mijn kippen zorgen en voor mijn varkens? Maar bij een roofvogel wordt dat allemaal echt wel heel ingewikkeld. Plus, ik krijg dingen nu al niet gedaan. Er zijn nu al dingen die blijven liggen. Dingen waarvoor ik oproepen wil doen of mensen me willen komen helpen. Maar dan een andere keer. Maar dan weet ik niet of het verstandig is om dan nu nog eens een keer een roofvogel bij te gaan pakken. En daarmee een verbintenis aan te gaan voor 10, 20 jaar. En als je het doet, moet je het wel goed doen. En ik was mezelf niet overtuigd, heb ik de tijd om het goed te doen. Bij twijfel niet oversteken.
Dus ik heb met pijn in mijn hart besloten om het niet te doen. Ik wil wel Willemien ontzettend danken voor alle tijd die ze geïnvesteerd heeft. Ik heb er wel heel veel van geleerd. Ik vond het fantastisch om elke keer met Gizmo te mogen rondlopen. En juist dat heeft me doen inzien dat dit op dit moment, ondanks de gedachte dat het wel zo was. En ik was eigenlijk echt 100% overtuigd dat ik een vogel zou gaan kopen. Maar ja, nogmaals, soms denk je over dingen na en denk je van ja, is het wel slim? En mijn keuze was om het niet te doen. Dus met pijn in mijn hart, er komt voorlopig alvast geen roofvogel.